En dan geven we naar verslagjouwer Karen Bies. Do best in Bethlehem, maar net om het eerste meten, of wel? Nee, de ijsdikte meter, dat slaagt het je het net. Want de light helemaal geen ijs. Het heeft wel verzen, maar ja, de dokker maar hier die streamt. En dat bevriest net zo gauw dat wetter. En we zullen het ook wetter hebben. Oer een skip. En dat skip laait hier achter mij. De E-stroom. En dat skip is van vrouwtje van Wengerden en haar heid en mem. En daar zullen we het over hebben, want daar zal van Simmer wat bijzonders mag gebeuren. Vrouwtje, vertel. Ja, ik ga een reis maken samen met mijn vader door Friesland heen. En dan zul je mensen interviewen? Ja, net als in de film Breng me naar het zuiden. En Breng me naar het zuiden, dat is een film die jij maken haast Meidinheid. Ja, dat is mijn afstudeerfilm aan de Filmacademie. En daarin heb ik een reis gemaakt vanaf hier, deze kade in Bethlehem, naar Frankrijk. En onderweg heb ik mensen geïnterviewd. En hebben mijn vader en ik elkaar beter leren kennen. En van die film, Breng me naar het zuiden, zullen we nou een liedstukje shellitten. Los. Mijn vader zegt dat dit het leven is zoals het zou moeten zijn. Ik denk dat hij het varen bedoelt. En het ziet er wel heel bijzonder uit, zo'n groot skip, helemaal naar Frankrijk. Maar met dit skip zie je hem nou terug Friesland varen. Do en in Heid. Ja, dat klopt. Ja, we willen weer een reis gaan maken door Friesland heen. Mijn vader en ik. En waarbij de vraag eigenlijk centraal staat, waar voel je je thuis? En waarom die vraag? Nou, ik ben zelf opgegroeid hier in Bethlehem. Maar ja, ik spreek nu ook geen Fries met jou. Dus dat komt denk ik omdat mijn ouders, die zijn niet echt Fries. En wij grapten vroeger als familie altijd dat ik de enige Fries was van het gezin. En ja, ik vond dat nooit zo leuk, dat ik een Friese naam in mijn paspoort had staan. Dus ik ging op mijn 18e zo snel mogelijk naar Amsterdam om te studeren. En ik woon daar nu 10 jaar. En na 10 jaar ben ik daar eigenlijk nog steeds de Friese vrouwtje. En waar viel die nou eigenlijk thuis? In Amsterdam of in Bethlehem? Ja, als ik daar ben hier en als ik hier ben daar. Dat is een beetje gek, denk ik. Dus dat is eigenlijk het thema van de interviews hier in Friesland. Ja, dus dat roept bij mij toch wel een beetje de vraag op, waar kom je vandaan? En ook, wat betekent het nou eigenlijk, de plek waar je vandaan komt? En ze is dan want je zullen mij het skip terug Friesland varen. En het is een heel groot skip. Had ik even achterom zag. Ja. Hoeveel meter? 39 meter. Dus ik is net hoe we al komen. Nee, maar we gaan wel ook de wal op. En dat is het idee, de oevers op en iedereen bezoeken. Mensen moordje, net alleen nog maar mensen die on het wetter wenjen. Nee, we willen ook echt een klein studiootje aan boord bouwen waar mensen aan boord kunnen komen, zodat we portretten van de mensen kunnen maken aan boord, zodat er echt interactie is tussen het schip. En gaat het hier alleen nog om Friesen of ze is boeteloze mensen die in Friesland wenjen? Het thema is heel breed. Allerlei soorten mensen kunnen aan bod komen met een verhaal over een thuisplek. Dus ik zie dat ook echt als allemaal vragen als waarom ben je zo gehecht bijvoorbeeld aan de plek waar je al generaties lang vandaan komt. Maar ook waar voelt iemand met 2 paspoorten zich thuis? Waar heb je heimwee naar als je verlangt naar thuis? Of waar voelen schippers zich thuis? Voelen die zich overal thuis? Of voelen mensen zich soms nergens thuis? Dus die vragen, ja. En dus is het filmje, want ook wist ik filmregisseur. En dat wordt dus een reisprogramma. Ja, het wordt een echte bootmovie. Een bootmovie? Ja. Jaren maar in Heid. Ja. Vindt hij het ook leuk? Ja, mijn vader vindt het geweldig. Daar is het allemaal mee begonnen natuurlijk, met het varen, ja. Dus een bijzondere reis, komende maitijd en komende simmer van die vrouwtje te jaren maar in Heid. Ja.
En we kennen het al hier zien, want de serie die wordt hopelijk van Simmer ik vertoond op Feester op Friesland.frl, het Frieske mediaplatform van Omroep Friesland, de Ljouwte kranten, Fries Dagblad en GPTV. Nou, ik wens jullie een heel groot succes. Ja, dankjewel. Ik hoop jullie allemaal tegen te komen in Friesland.